De wolf en de zeven geitjes. Er was eens een lieve moedergeit die zeven kinderen had. De jonge geitjes waren dol op elkaar en woonden in een leuk huisje in het bos. Ze vonden het heerlijk om de hele dag buiten te spelen met elkaar, maar ook met de eekhoorns, egels, konijntjes en andere dieren uit het bos. Maar als hun moeder er niet was, moesten ze altijd binnen blijven. Want in het bos woonde een grote gevaarlijke wolf die in één hap een geitje op kon eten. Op een dag zei de moedergeit: "Kindjes, ik ga boodschappen doen. Jullie moeten naar binnen toe. Beloof me dat jullie voor niemand de deur open doen." En dat beloofden ze. "Pas op voor de gemene wolf," waarschuwde moedergeit nogmaals. De geitjes zaten lekker binnen te spelen met de deur op slot, toen er opeens hard op de deur werd gebonst. Iedereen schrok van een zware stem die riep: "Ik ben het, moeder. Ik ben al terug." "Daar geloven we niets van," riepen de geitjes. "Moeder heeft een lieve, zachte stem. Maar jij niet. Jij bent de wolf. Ga weg." En toen ze door het raampje naar buiten keken, zagen ze het gemene beest weglopen. De wolf kocht snel een stuk zacht krijt. Niet om mee te schrijven. Nee, hij at het snel op en kreeg er een zachte stem van. Even later bonsde hij weer op de deur en riep: "Hallo," met een veel hogere en zachtere stem dan eerst. "Ik ben het, moeder." Maar ook nu hadden de geitjes hem door, want ze zagen door het raam zijn grote, zwarte, harige poot. "Ga weg, gemene wolf," riepen de geitjes. De wolf was woest. Het was hem weer niet gelukt. Ondertussen had de wolf een plan bedacht. Gemeen lachend stond hij weer voor het huisje van de zeven geitjes. Hij was naar de bakker gegaan en had met meel zijn poot helemaal wit gemaakt. Die leek nu sprekend op een geitenpoot. De wolf bonsde weer op de deur. "Hallo, ik ben het, moeder. Ik ben weer thuis." "Laat dan eerst je poot maar eens zien," riepen de geitjes. En inderdaad, de poot die voor het raam verscheen, was wit. En ze haalden het slot van de deur. Maar wat een schrik! Het was de wolf. "Nu heb ik jullie," lachte hij gemeen. "Ik ga jullie opeten." Woest brullend stormde hij het huis in. Even later had de wolf de jonge geitjes opgegeten. Hij dacht dat hij ze allemaal had opgeslokt. Tevreden gapend liep hij de deur uit, terwijl hij mompelde: "Nu ga ik een lekker dutje doen." Maar de wolf had niet gemerkt dat het jongste geitje zich snel verstopt had in de grote staande klok. En daar zat hij achter het deurtje,
muisstil, bibberend te wachten. Toen moeder thuis kwam, schrok ze enorm. Ze begreep meteen wat er gebeurd was. Ze riep de geitjes één voor één, maar kreeg geen antwoord. Of toch, heel zacht klonk het. Moeder! En daar zag ze in de klok haar jongste kindje zitten. Hij vertelde wat er gebeurd was. Moeder moest erg huilen, maar het kleintje zei dapper. Kom mee, de wolf is misschien nog ergens in de buurt. Samen liepen ze naar buiten. En ja hoor, even verderop lag het vreselijke beest te slapen onder een boom. Hij snurkte oorverdovend. En zijn dikke buik stak hoog boven het lange gras uit. Maar wat was dat? Het leek wel of er nog van alles in die buik bewoog. Zouden de geitjes nog leven? Haal vlug mijn naaispulletjes, fluisterde moeder geit. En het kleintje deed meteen wat ze vroeg. Met een schaar knipte ze voorzichtig de buik van de slapende wolf open. Meteen kwam er een verwonderd geitenkopje tevoorschijn. En even later er nog één en nog één. Gelukkig, ze leefden alle zes nog. Wat was moeder blij. Haal snel een paar grote stenen, dan doen we die in zijn buik, zei ze. De wolf sliep zo diep dat hij niet merkte dat zijn buik opnieuw gevuld werd. Deze keer niet met geitjes, maar met loodzware keien. Toen ze klaar waren, naaide moeder de buik voorzichtig weer dicht. Niet veel later werd de wolf wakker. Hij voelde zich helemaal niet lekker en had verschrikkelijke dorst. Hij liep waggelend naar de bosvijver. Toen boog de wolf zich voorover om te drinken. De stenen in zijn buik rolden naar voren en hij viel met een plons in het koude water. Hij spartelde nog even, maar zonk toen als een baksteen naar beneden. En verdronk. Hoera! Juichten de geitjes. Moeder geit tilde haar jongste op en zei: jij mag dan het kleinste geitje zijn? Je bent wel de grootste held. Voortaan mochten ze zo vaak buiten spelen als ze wilden. En ze leefden nog lang en gelukkig. Ja. Zo, dat was het weer. Zand erover.